En zoals beloofd in Los, we zijn daar geïnterviewd voor de plaatselijke televisie. En het resultaat ga je nu zien. Zometeen gaan we het centrum in. Enorm veel terrasjes en leuke restaurantjes. Top! Een koninklijke stad. We hebben opgezocht waarom koninklijk. Omdat er ooit één koning heeft gewoond. Dat kasteel daar links. Een koninklijke stad. Exposure. We worden opgenomen voor de lokale tv. Dus dat is wel leuk. So if it's possible not to talk in the same time, but to wait for the other one to finish. Okay, perfect. So, okay. So just look at me. Don't look at someone. All right. So you're traveling from Netherlands to France. That's right. That is right. And why did you come to Los with your bike? Alice. Ja. We zijn net geïnterviewd, hè, door een lokale televisie. Ja, ik was een journalist. Ja, over onze fietstocht. Ja, ik wilde een bruggetje maken naar de huurfietsen en gebruikte we onze fietsen voor en onze fietstocht voor. Maar d'autres sont déjà équipés, comme Marc et Alice, tout droit venus des Pays-Bas. Pour des vacances, ça va. En Hollande, je ne paierai pas 20 euros. Partout où on voyage, comme Berlin ou d'autres villes, on loue aussi des vélos. Pour compléter l'offre déjà présente en Touraine, entre fin août et début septembre, l'entreprise Pony devrait installer 1600 vélos dans une vingtaine de communes de l'agglomération touraine.